Dit is het schip wat mij de Wane Kroenwaard is met een storm van 28 oktober. En nu gaan we dus weer terugplaatsen. Mooi putje, denk ik. Mooi putje. De wien is al aardig krachtig, micrograaf 4 of 5. En als het dan boppen is, dan waait het aardig. Hè? Dan is het wel hard een keer om de ding erop te krijgen. Waait nog harder. Ja, Dat is van Istanbul, hè? ja. Mooi best. Hoop op een vlaagje dat er even bij valt, dat op zakken en een beet pakken kan. Zo is het mooi, dan maar voor het zakje. Ja, dan hier kan het zien allemaal. Was toch mee een beet is er? Kom maar. Ja. Ja, jongen, het waait als nog. Het is net een huddewien, maar ik zo'n pakje. Nou, dat gaat het dan. Nou, dat gaat het dan. Het is een prachtig ding. Het is 18 zonnezander dat erop kan. Het is weer een raakje, het is een prachtig ding. Meestal met al van die wandjes. Ja. Maar dit is echt een mooi ding. Dat is 1,23 bij 1,16 meter. Om even aan te zien hoe groot dat ding is. Het is een prachtig ding. En er zit er een mooi wijn bij het goud. Wat een aparte baan er, joh. Nee, een mooie baan. Jazeker, dat is toch prachtig werk. Ja, hier kan ik op het kantoor zitten. Dat is echt niks voor mij. Nou, wat zeggen ze? Laten we die kant maar uit. Ja. Goeiemiddag allegear. Je zullen allegear, de band tenminste, meid van aan het Bennis Jongfestival 2014. Nou ben je van de middag 8 squallen, maar mijlkoor doch er 27 squallen mee. We hebben 3 voorrondes en dit is de tweede voorronde. Joet is de middag van je. Joet doch je het. Ja, en geniet er alsjeblieft van. Beginnen maar de eerste. Dubbel 1 van z'n wat. Ik hou van chips en chocolade. Ik hou van cola en van up. Ik broek van de hier is een grappig ventje. Het jongen van de solisten wie wel eens wat wisselend. Vooral de hege noten aan het eind, die wienen nog wel eens wat moeilijk om te pakken. Nou mocht je als allereerste soleren. Hoe gaat het? Wel goed. Ja, en die best wel leuk. Voel je het spannend? Ja, want ik moest als eerste jongen, dus dat was best wel eng. Het is een heel nij nummer. Het is nog maar correct skreun. En het nummer heet De Merken uitviert toch het twaspan van Houlerwiek. Hier is werken. En dan is het feest van huis. Lekker. Is het feest van het dier. Met alle aandacht
Voor het spook van de techniek uitviert toch de balsemien uit Jestemar. Ik ben een spook, ik ben een spook, ik ben een spook van de techniek. Het zong ging wel tegelijk en de dansjes gingen wel goed. Hier is de opdracht van Oortrup. En ik zong heel de lucht. Bang, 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 ik ben het bang, ik ben het bang. Het was wel leuk, maar het was ook wel wat spannend. Want ja, dit is de halve finale en ja, dan is het heel spannend om naar de finale te gaan. Het jongen, kon hier en daar nog een beetje beter. De Alpha-squale uit Rieptjerk. Want die rekken door de toeren. Dat is dan eigenlijk nog het goeie van die. Dat is wel heel erg zenuwachtig best, maar dat wij het eigenlijk net zorgen. Björn, er is dus een stukje, een couplet, wat maar toch 4 famkes dien wordt. En ze kennen alleen bij die microfoon staan. Ik vond het wel een fantastisch mooie prestatie. Hè? Zie je? Nog een Alve. Nummer 5. 16. Zegtje. Santje. Ik heb jet dat de jury eruit is. Die naar de finale gaan. Binnen de balsemien van Jestemar. Maar het spook van de techniek. Ik ben een spook van de techniek. En de tweede, die het rechtstreeks naar de finale gaat, dat is de Alpha Squale van Rieptjerk. My Planet Earth.